Dan ben je je hart mee. Kijk nou, wat een paparazzi. Hallo. Even op de bank. Ja, deze. Krap. Ik heb Waar is alles? Waar is alles? Ja. En dan moet je aan leuke dingen denken. Ja. Eerst wel aan leuke dingen denken. Ja. Dit valt wel? Ja. Wacht even, wat is als jij? Wacht even, dit is de tweede. Nu mag de rest van de klas proberen. Allemaal op de tafel gaan staan. We gooien een klein beetje door de hele klas. Dan tellen we tot 3, denken we leuke dingen en dan springen we allemaal van de tafel. Leuke dingen. Ik denk aan Jan Jan. Toen brak er even been. Ja, jammer. Stunt kan verantwoordelijk. Ja.